Ja goed, en zoeken de coaches tevreden natuurlijk. Gelijkspel op Anderlecht is toch niet iedereen voor iedereen weggegeven. Ik denk dat we overal een hele goede eerste helft gespeeld hebben, waar er misschien een doelpuntje ontbrak. Maar gewoon dat weet je, 1-0 aan de helft staat en dan zeg je van tegen de spelers dat ze gewoon zo verder moeten doen. En dan vervallen we een klein beetje in ons klein paaltje. Ik denk dat we al 40% van de goals in het eerste kwartier van de tweede helft krijgen. En starten we dan een beetje te laks of is moeilijk uit te leggen. En nogthans wordt elke keer de speler weer op patent gemaakt. Maar dan de manier waarop dat ze terug zich in de match spelen, kan ik alleen maar tevreden over zijn. En ik denk dan toch wel dat we zeker verdiend een punt gepakt hebben vanavond. Ik denk dat wij niet goed starten in de wedstrijd. We waren niet fris, we gaven veel ruimte en de blok was te groot. De verdediging ging achteruit en was hun verdienste ook. We heel veel lopende mensen. We vonden die ritme niet en in balbezit waren we ook te traag. Zonder diepgang, zonder bal. We wisten dat het moeilijk ging worden vandaag, maar het was een goede mogelijkheid om over Oostende te gaan. De tweede helft zeggen we, oké, het is ook niet verloren, we gaan ervoor. Dan moeten we wel een tandje bijsteken. Hier een paar zaken wel veranderen. Dat komen wij goed in de tweede helft. Waar we in duels present, de tweede bal, scoren wij een fantastische goal op het juiste moment. En dan hadden wij controle over de wedstrijd. En op het moment dat wij een paar kansen hebben om die tweede goal te maken, dan komt het niet en dan komt die moment van die tweede gele kaart. En direct op die vrije trap dan ook gescoord 1-1. Dan was het dan zijn we met de helft. We hadden nog een match doorgelegd en als het eerste organisatie neerzetten, veilig stellen en dan proberen we de snelheid van de jongens misschien ook wat te proberen om een goal te maken.